Het verhaal wie ik in 2011 hebben we leverbod in de Douwenhoorn. En ja, dat hek hangt iedereen wel eens een keer. Maar nu ging het zo vreselijker raar. We moeten ingrijpen. Ik ben op een vrijdag naar een douwendokter, naar de Wolf in Wezenbewest. En toen we weer thuis kwamen, toen lag de 176 D in het kurken. Toen dacht ik, nou kan ik een scherpen pakken. En ik bedoel je die. Maar ach, die douw, die wie altijd trouw. Als die op een vlucht van 1000 kilometer zit, die wie altijd eindelijk wel op die thuis. Toen dacht ik, omdat we hier bij in Wiel zetten, maar die mummies. Misschien kan dit ook wel wat worden. Dus ik had gewoon in het kurken lezen laten. Ik heb ze in het halsje van Douwe Hakdel zetten. En dat wie het. Ik had er nooit roekt. Ik had nooit gemerkt zien. Zoals het net zei in die puinhoop. Tot een paar maanden weer om. Toen zei mijn vriendin, hoe is het maar die dood? Shit, ja. En toen hebben we de boel weer opzacht. En hier is hij. En dit is dus al 2 jaar daar? Dit is al 2 jaar daar. Onkomende oktober is het 2 jaar daar. Onvoorstelbaar. Ja, het is ook onvoorstelbaar. Ja, zou je hem krijgt jongen hem in eigendom en daar is hem deze keer net zo vol maar aan. Maar deze zit nou gewoon mooi in de veer. Dus hij zit er nog beter uit als je lipje in het doen? Op dit moment wel. Ja. Ah, en deze ben ik lekker goedkoop, hè. Ze vrijdag en ze soep ik niet meer. Nee, het is uniek. En heb je hier een verklaring voor? Nee. Nee. Ik heb hier geen verklaring voor. Ik wou dat ik het verklaren kon, maar nee, ik weet het niet. Maar je hebt er niks van niet in verder? Nee. Nee. Helemaal niks. En er werd allemaal beweerd, het had maar die luchtstroming in die mummiekelder te maken. Maar als je dit aansjuggen, nou dit had net in de mummiekelder liggen. Dit had gewoon in een haaltje van mijn douwenhak liggen. Dus. Zeg maar. En je had er eigenlijk nog een Egyptische gebeuren hangen? Nou ja, dat is ook een mysterie, zeggen ze daar. Nou ja, het mysterie onder de wand en het mysterie op de tafel. Dus die mummies zijn overal eerder? Het ben je allemaal, het ben je alleen nog maar mummies. Als ze s'nachts naar u gaan, dan ben ik van die mummies. Ja. Repaircafé is eigenlijk een instelling die milieubewust bezig is, duurzaam bezig is. Dus we willen zo lang mogelijk de apparatuur gewoon in werking houden bij de consument. Dus mensen kunnen hier komen om de boel te laten repareren? Ja, maar kleinschalig. Dus alle handige Harry's van Koudem hebben zich hier rond deze tafel verzameld? Nou, of we ze allemaal hebben weet ik niet, maar wel een heel aantal.
Wordt het water al wat warm? Het wordt loeiheet het water. Loeiheet. Eigenlijk wordt het een beetje te heet. Te heet. Dat Nou. geeft heerlijke koffie. Oké. Maar Maar- we hebben wat last van lekkage. En Dat daardoor gaan we gaat hij zo proberen op te lossen. Hoe gaat die? Ja, fantastisch. Ja? Hij doet het weer en hij lekt niet meer. Nou ja. Dus wat wil je nog meer? Hoe voelt u zich, moet ik dan vragen? Nou, ik voel me meestal wel goed hoor. Maar die mevrouw voelt zich ontzettend blij. Ja? Want ja, Ja, het is blijkbaar een heel oud apparaat. Want het is niet eens modern kunststof. En ik sleep het al mijn hele leven lang mee. En nou ja, nu moest ik hem in de vuilnisbak gooien. Maar dat is dan toch jammer. Dus ik heb hem, hij doet het weer. En ik ben meneer heel erg dankbaar. nou ja, Dankjewel. graag gedaan. Ja, u straalt er helemaal een beetje van. Ja, ja, wie niet? Hè? Wie niet, hè? Het is toch zo'n ding van voor de oorlog, hè, als dat weer werkt. Dat hij weer werkt, ja. Dus u heeft een nieuwe held erbij. Ik heb een held erbij, ja. En ik weet waar ik hem voortaan kan vinden. Tweede dinsdag van de maand hier. Ja, ik ben hier elke dinsdag. En je bent hier elke dinsdag, hè? Ja, je doet altijd de apparaten. Ja. Dus ik weet waar ik meneer kan vinden. Ja. Kijk, Helemaal goed. Zie je bloeit wat moois. dan ga je Dat wel zal wel erg meevallen. Dat zal wel meevallen. sterk bakje. Hè?